Noordewien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien op deze versie. Joert werd één gast aan de tafel in het Omroep Friesland Café. Hij is een geweldige muzikant, maar hij speelt het net alleen de solo, maar ook wel in bands. Maar organiseert het Big Leagues ook wel bij festivals. En hij draait al een tijdje mee. Ik heb hem graag altijd te gast als muzikant. Maar Joert praat even echt over de muziek, over het verliezen, het heden en misschien ook over de toekomst. Ik had namelijk over Eddie Mulder. Ben op 26 april 1959 in Rotsterhouwen, Eddie. Ja. Mooi is de best, welkom. Ja, fijn dat ik hier bij was, mooi. Ik vraag het ook iedereen aan het begin van het partij. Doe bij die ook. Hoe is het? Ja, het is wel goed. Het is een rustige tijd. Het is een rustige tijd voor iedereen in mijn beroepsgroep. Maar het gaat verder wel goed. Ja. Has het last van de corona? Tuurlijk. Ja. Tuurlijk. Meer in humeur opzicht, dat is de zagrijnig verwust of had het in leven dat ik echt op een kop zet? Nou, het is heel confronterend als je op een gegeven moment een goede agenda hebt. Dat die haast binnen een week eigenlijk leeg komt te staan. En op dat moment, en vooral achteraf, kan ik wel zeggen dat ik daar wel een beetje depri van geweest heb. Dat moest helemaal omschakelen en dat wist net waar het eerst. En dat wist net hoe lang het duurt. Nee. Dus dat had op een gegeven moment wel een beetje tijd nodig gehad. Wat me er terug in gesleept heeft, is mijn eigen kapper voorhouden met het produceren van mijn eigen cd's. Dat joeg me een anker, een doel. En dat is ook al goed slagen. Ik ken een hele berg thuis doen. En in samenwerking met mijn man in Eindhoven, Henk Stel, ben we erin slagen om toch dingen te produceren, uit te brengen via het label in Polen, waar ik dan voor werk. Ja. Komen we wel nog op te spreken, de meesten, Westmerburgers en dat soort zaken. Het zei wel iets van de rol die muziek in die lim had. Ja. Hoe bepalend is dat? Bist u eigenlijk een professioneel muzikant die er snel nog wat oors bij doet, of is het oorsom? Ik heb mijn hele leven een professioneel muzikant geweest. Maar zo viel het ik. Ja, zo viel het. Het is mijn leven. Muziek is mijn leven. Ik bedoel, ik zit nog wel mijn hele leven een professioneel muzikant. Dat is natuurlijk net weer. Ik ben begonnen als 6-jarig jonkje op een gitaar. En op een gegeven moment dan had je de smaak te pakken. En dan rekkers het in de puberteit. En dan je bands. En dan je zo fantaseren. En dat worsten. En daar win ik altijd in bands waar ik in speel koer. En ergens begin 20, op een gegeven moment had ik de oerstap naar professioneel muzikant Maitje kent. En toen had ik eigenlijk al een hele berg ervaring. Net in dat professionele, want dat leer dan pas. Maar sinds die tijd ben ik inderdaad professioneel muzikant geweest. Altijd vallen en opstaan, want het is net een makkelijk beroep. Nee, het is net het makkelijkste wijze. Hè? Ik bedoel, dan vreeg ik even naar die gevoel ten opzichte van die professie. Door hartstikke gewoon iets is, ik speel hier lekker in het weekend in mijn band of solo. En door weeks pak ik er een baantje bij en dat is mijn leven wordt. Maar voor die is het meer, hè, heb ik het idee. Ja, het is altijd professioneel west. Natuurlijk ga ik er wel zo'n baantje bij gewoon in een slappe periode. Maar het is eigenlijk altijd professioneel west. Vanuit de jaren 80 eigenlijk. En ik daarin had natuurlijk de ups en downs meemaken. De 16 bands, op een gegeven moment in bands die eerst goed draaien, daarna min draaien en dan houdt het weer op. En dan stapt ze weer in iets oors, wat op een gegeven moment weer opbouwt. Op een gegeven moment, ik weer misschien of uit een ander keer of uit een ander spot, of wat dan ik maar. En dat had altijd wel op professionele basis geweest. Vanaf de jaren 80 werkte ik in eerste instantie via de groep Avenue, via theaterbureaus en al die dingen meer. In de jaren 90 kwam ik in Friends Connection terug. Nadat ik eerst een jaar in een grote Duitse show toerd heb in het hele Duitse taalgebied. En wat voor show is dat? Dat weer de Mary Show. De Mary Show? Ja, dat wie in Duitsland weer dat een grootheid. Dat wie eigenlijk zo... ja, voordat ik wist, zie ik daar in. Op zichzelf is dit een heel verhaal alweer natuurlijk. Nou, dat fascist je. Ik werkte in 91
werkte ik op een gegeven moment in de groep Fantasy. Vlak daarvoor heb ik mijn rug te tomme, ik haast verbrijzel, want de koeknoskooft je niks. Maar toen ik weer wat cool, toen roegde ik in de groep Fantasy. En daar zit op dat moment ik een Zweedse jongeres in, Sonja Ander. En wat ik net wist, is dat zij kunde hier in die wereld in Duitsland. En voordat ik het wist, wie op een gegeven moment een vriend van haar was, uit Straatsburg. Eigenlijk om mij te beoordelen, omdat ik werk gewoon professioneel. Maar voordat ik het wist, wie ik eigenlijk aannam voor die show. Dus ik kreeg de keuze van Worst Maidwan. Dan kreeg ik een contract krijgen voor 2 grote tournees in 92. En toen is daar ook audities zonder dat... Ja, dat wil wel heel grappig, hè. Zo, dat soort werk hing het natuurlijk al van hoe goed kerst in afspraken naar je komen, hoe professioneel best. Ja. Het spelen daar had het nooit om oergeen hoeft, maar er moest in een hoop oording moest ik punctueel zijn. En dat heb ik bewezen. Dus wat speel je? Gitaar neem ik om, maar... Ik heb daar in die show zowel gitaar als basgitaar spelen. Op een gegeven moment zelfs banjo. En op een gegeven moment van die grote bekkens. Ik het dwan in een nummer. Heb je nog percussie hast? Nou ja, nee, van die grote bekkens die in die zoals bij de show bent. Ja, zo'n manier. Ja. Dat wie je niet een nummer, hè? Ja. Nou ja, toch hast het dienen. Ja. En dat weer een tour die dus door alle Duitse steden eigenlijk gang is. En Duitsland is groot. Het hele Duitse taalgebied ook, Zwitserland. Enorme markt, hè? Ja, enorme markt. En die 2 tours die worden georganiseerd door van mijn mama concerts in Berlijn. En dat weer dezelfde mensen die Michael Jackson ik naar Europa helden. Dus dat weer gewoon groot. Ja. En wat wij op dat moment in 92 deden, dat weer de grootste tournees aan het verste land in Europa. Dus dat wie groot. Dat wie altijd top. Ja. Goed georganiseerd. Dus dat begon het eigenlijk een beetje met de hele professionaliteit dus. Nou, dat wie ervoor al wel. Ja, dat wie ook maar dit weer wel een enorme show dus. Ja, dit weer echt een enorme show. Ja. En ik bedoel, als het op een gegeven moment in grote stadions of grote hallen spelers weer op 20.000 mensen in zitten kennen. Ja. Dus, dat is iets wat internationaal topartiesten maakt. Max hier in Nederland en mij. Nee. En dus toen ik weer kwam, toen dat contract al weer, toen heb ik nog wel proberen om in het Hilversum zo wat aan het bak te komen. Maar dat is echt een gesloten wereldje. En toen kwam ik erachter, ik denk, nou ga ik vrij grut mee maken. Nou maak ik eigenlijk heel lieds. En dat was het moment dat ik Melvin van Eldingtje kwam. En toen hebben we eigenlijk maar de groep Friends Connection start. Ja. En daar hebben we eigenlijk gelijk werk mee. En dat is langzaam opgebouwd, samen met Oets Bousma erbij. En als trio hebben we eigenlijk de hele 90 jaren hebben we heel goed gedraaid. Ja, mijn grote succes. Hè? Ja, grote succes. Natuurlijk, het Iselmaar verhaal. Dat sowieso. Ja, dit mag ik even uitleggen voor de mensen die dat mist. Friends Connection, die in mij al leert. Het Songfestival hier in Friesland. Die in mij een prachtig mooi nummer. Iselmaar. Ja. En vervolgens water stelt dat plagiaat weer. Of net. De discussie. Gaat die discussie toch steeds trouwens of net? Nee. Is hij wel redelijk uit eten? Nee, want er is eigenlijk op een gegeven moment... Want ik herinner me dat op een gegeven moment kwam er een soort... hele mea culpa en weer heel gedoe. Ja. Maar daarna is het altijd wat hing in belangrijk. Een beetje, hè? Jawel, maar dat had jarenlang door. Ik geloof wel haast 20 jaar. Ja, en toen is op een gegeven moment... ben ik nog rehabiliteren. Ik nog. In een van je programma's zitten. Ja. En dat ben natuurlijk op zichzelf wel heel grappig. Wij hebben altijd wel lacherig gedroegen. Ja. Voor u is het net zo'n heel groot punt. Maar in de allereerste dagen wordt het zo breed uitmeten hier in Friesland. Dat is ongelooflijk. Ja. En toch denk ik nou, als er nou al die schandaal meemakers, de discussies, wat een heerlijke onschuldige rel eigenlijk. Eigenlijk wel, ja. Ja, dan kreeg ik een leidje gelukkig. We konden toen al omleiden. Ja, dat vond ik wel dikke knip. Ja, beslist wel. Ja, het hele punt wie dit, we draaien als groep al heel goed, maar uw werkgebied lag eigenlijk heel erg zo als de hut altijd. Dus het had in positieve en in negatieve zin nooit invloed gehad op wat wij al deden. Nee, correct. Het wie alleen een saf van de krijgste wel een stukje extra naamsbekendheid. Nou, we leiden er nou nog om. Het is 2022, jongens. Ja. Dat is fantastisch. Ja. En zo'n maatregelen zijn we daar al bij. Vind ik dat? Ja. We gaan even noemen draaien. Ik pak toch even iets uit die discografie. Die moet toch hartstikke wat naam neemt. Ja. We gaan hier in 90, et cetera. Maar daarvoor staan er 2 releases. Baker Train.
En daarna weer het Circus Custers. Maar eens van aan blijven vertellen hoe dat zit. dat dit is goed. een enorme hit van Circus Custers. En dan speelt het ook mee. Ja, dat speel ik op mij, ja. Monica. Ik denk wel eens aan Monica, die woonde in de straat op nummer 7. Die bleef in één keer weg van school en niemand wist waarof ze was gebleven. De meeste Circus zijn Custers van en Monica. Grutte hits. En dat is bij de discografie-short van Eddie Mulder. Mijn gast die in deze Ian Opinion. Dan staat daar als tweede release, net als de eerste overigens, maar als tweede release dit nummer. Ja. How come, Eddie? Ja, dat is eigenlijk een toevalstreffer geweest. Want Circus Custers nam in de Telesound Studio in Waskemeer, dat is lang bij waarom, nam die op. En die nam een LP op. En dat soort rode tros plucht worden, dat wisten we. Daar hier ik in eerste instantie niks meer uitgestaan. Sean Eskes, wie de gitarist voor 2 nummers in afval. En ik weet niet dat hij er toen nog meer in had. Maar op de dag van die 2 nummers wie hij ziek. Maar de opnames moesten altijd ook in. En ik nam daar op dat moment mijn Avenue, nam ik daar demo's op. En toen werden mij vragen van was toe die opnames doen. Nou, dat wou ik wel. Ja. Ik ben keurig als sessiemuzikant benaderd en betalen. En dat kwam op een gegeven moment dat op die LP uit. Maar toen bleek, toen de tros dat draaide, dat Monica met name hele goede reacties kreeg. Toen hadden ze dat in de haast op single uitgebracht. En ik heb eigenlijk achteraf in de gaten gekregen dat het een top 10 hit weer. Ik hield het net in de gaten, want wij winnen maar onze eigen dingen aan de gang. En ik ben nooit iemand die eigenlijk heel erg naar de top shuffle en naar luisteren had. Dus is gewoon in een Eddie Mulder bubbel. Als Ja, het ware. waarschijnlijk Zo je wel, dat je werk zegt, ja. ja. Maar dat weer wel inderdaad een hele mooie hit. En ja, dat nog steeds een mooi nummer trouwens. Ik weer mooi om te doen. In de studio toen, Ron Aerts, die toen de techniek daarvoor. En die man die wint er zelf ik. En ik kon daar mijn eigen wel wat in kwijt. Wie dat ik in je van de eerste klussen als sessiemuzikant? Nee, beslist net, want ik heb Of als hier is daarvoor al, ja, in de Face Studio in Lemmer heb ik altijd een hele berg gewerkt. Ik in die tijd dat ik in Face zie het, maar ik daarna voor producties die Joop van der Linden daarop zetten. En dan ben ik daar als studiomuzikant soms ik bij betrokken. Ja. Dus ik heb wel aardig wat studio-ervaring al. Ja. Die discografie begint in 1983, ze staat op 10 zijden. Maar Baker Train, Delay. Ja. Ik al zo'n release via een platenmaatschappij, Dureco destijds. Ja. Wie, wat, hoe? Baker Train. Baker Train ben ik eigenlijk in kwam na Face ongeveer. En dat had ongeveer in 82, 83 of zoiets geweest. Want dat weer kreeg voordat ik in Avenue kwam. Of tenminste wat letter Avenue worden. En die man die wint toen bij de Face Studio in Lemmerwins aan de gang. Maar op dat moment kwamen ze een gitaristenkaart. En ik heb bij een aantal nummers voor die LP inderdaad spelen. Maar kwam op die manier ik in de liveband terecht. Dus daar hebben we toen blues dingen. Dat weer een bluesband. Dus dan komt in kroegjes. En dan komt bij festivals. En dan komt voor Radio Oost. En weet ik veel wat. We hebben van allerhande dingen wel die toen. Ja. Nou, daarna komt er een enorme lijst. Ik geef het straks nog even hoe aan. Eerst en waarom naar die jeugd. Ja. Want ik zeg... In een liedje biografie van die, dat is ooit een fotoshow van Cliff Richards. Ja. Dat spreekt hij nog wat door. Wie dat in periode, een beetje dat het muzikaal ontwaken wist. Cliff Richard, The Shadows, die tijd. Nou, het is meer dat die gitaar mij triggert had. Ik denk dat dat een showfoto was had van waarschijnlijk Cliff Richard met zo'n mooie blitse gitaar en zo'n pose, wist wel. Ja. En dat als jonkje had me dat ergens triggerd van. En ik denk dat dus men toen zei van, nou, die jongen die maakt maar op gitaarles. Is het zaak hier? Nou, ik denk het wel. En toen zoek ik op gitaarles, maar was het in die tijd in afval eerst weer eerst AMV-les. Dus leren tellen en tikken en weet ik veel wat. Algemene muzikale vorming, dames en heren. Dan weet je hem dat ook even. Nou ja, en... Van de meeste een horror had volgens mij. Want er moest echt de blokfluit weer het instapinstrument toch vaak, of net? Nou, ik weet niet die nog daar aan taak kan ben. Want ik weet wel dat ik waarschijnlijk heel vervelend was hebben. Want de juffrouw die had me een kniep in de jermioen en toen ben ik naar huis gestuurd. Ah nee. Maar dus mensen die hebben toch van hij moet wel op ergens op muziekles. Toen koek op een gegeven moment instappen op ukulele.
En daar is eigenlijk wat mij begon. Dat we een jaar of zo dat daar op les hebben koerst. En dan koerst oerstappen op gitaar. En ik geloof dat ik na een jaar oerstappen koer naar de gitaar. En toen kwam ik eigenlijk wel al iets beetje waar ik denk ik gevoelsmatig heen word. En dat is nog net makkelijk geweest. Ja? Want ik jou zelf al heel lang gitaarlessen en ik weet hoe dreig het begin altijd is. En dat had voor mij dreig geweest. Toen had ik gelukkig gewoon dat mijn Heidi zei van, daar woest je voor, dan maar steek oefening. Dus elke dag een kwartier oefening. En dat moest en dat zo. En ik ben blij dat ik dat meemaken heb. Want die stok achter de door had me er wel een beetje terug in gesleept. Daarna begon ik het pas echt mooi te vinden. Omdat de koers het op een gegeven moment, ja, net 100%, maar... Nou, dan krijg je dan de smaak met wat leukere stukjes te pakken. En ik heb altijd het geluk gewoon een goede leraar heb op de Meldij in Drachten. En dan kwam ik in duo's, in trio's, in groepen, in orkesten soms. En dat waren uitdagingen. En vanaf dat eerste begin had ik eigenlijk de smaak te pakken gekregen. Totdat ik misschien hier stol weer... Toen, want die situatie is wel bepalend geweest. Toen zit ik in mijn muziekles, in mijn gitaarles. Op dat moment toch Andries Lubach, mijn gitaarleraar. En toen kwam daar iemand binnen en die zei van, wist ook iemand die basgitaar speelt? En want we moeten voor de uitvoering in de lawaai maar we een basgitarist hebben. Nou, zei Andries Lubach, hier zit er. Ik ben iemand van hier stol, wat red je misschien. Oeps. En ik ben nog net in volgroeid in mijn vingers en alles. En ik kreeg dat niet te. Toen kreeg ik een basgitaar van de basgitarist van de Specials. Dat was toen destijds een dansorkest. En ik kreeg die muziek, die nootmuziek. En ik moest leren. En de zitzapenbank. En op een gegeven moment, mijn oefening. Ik heb wel kramp in jongen. En mijn oefening met die groep. En dat had misschien 12 repetities geweest. En toen moesten we in een lawaai. Op het oude podium van de lawaai. En daar moesten we... en die hele cel vol mensen. En ik met die basgitaar daar. En ik kikte wel zo, als jonkje. En toen is bij mij die stok... Of toen is dat bij mij gong rolling, wist je wel? Ja. En dat vond ik zo mooi. Ik denk, dit wil ik. Maar wel heel jong. Heel jong, hè? Poeh. Maar ja, toen wist ik al, Safir, dat ze in squallenbands. Toen gingen we op het Eersterscollege in Drachten. De eerste squallenband. En nou, dan koest op Jon van de squallen koest spelen. En wie kikken, jongen. Ik woer dat. En ik ben er altijd voor gong. Altijd in bands. Prachtig. Ja. Alleen nog... Toen weer op een gegeven moment, ik denk hier is Santje en zo beginnen wel diverse bandjes daar bij u in Drachten en zo. En het kwam nooit van de groen. En toen ben ik op een gegeven moment via Hessel Hoornveld in Heerenveen, die daar toen een muziekzaak, ben ik eigenlijk in Lemmer bij Joop van der Linden en zo, Joop en Riet van der Linden in de groep Feest terug te komen. Toen kwam wat meer te spelen in de polder. Oh ja, van die feesten daar in de boerensquadden en al schuurfeesten, hè? Ja, kreeg. Katholieke plattelandsjongeren in die en daar soort. Maar dan hangt nog krijg je een gaas voor het poort, zoals in Texas of... Nou, nee, dat heb ik gelukkig nooit meemaken. Nee. Ja, binnen verhaal. Als ik het ooit zo weer ophaal, dan is het alweer een hele hoop geweest. Een hele hoop. Ja. Ik ben er altijd voor gong. En toen in die tijd, vlak na feest, ben ik eigenlijk eerst nog... Toen had ik een hele berg aanpakt, want toen kon ik op een gegeven moment als gitarist bij Dag Oude Dag Jonge in Drachten met Lawaai. Ik had nog op de eerste LP nog mijn spelen als invaller. En toen kwam ik in het orkest terug van Dag Oude Dag Jonge. Ja, en wat is er net gebeurd? Ja. Een hele protte. Hele protte. We kunnen eerst muziek draaien. Van een band West toe van Zeist. Ik ben net dat op een radio ken. Blablabla. Dat ken wel. Bij mij zeker. Cardiacs. Maar staan even nu even rond. Ja. Tarred en Feathered. Tarred and Feathered van Cardiacs. Het is een beetje Zappa meets de Toy Dolls, Eddie, heb ik het idee. Said, dat gevoel had ik er wat bij. Ja, klopt wel. Het is iets wat bij mij in luister gewoond is. Je hebt Gentle Giant, Zappa, Cardiacs.
Wat spreekt hij hierin aan? Eh, Als muzikant, wat speelt het wel eens nee? Of is het vooral voor jou leuk om naar te luisteren? Of Het lekker is- naar te luisteren? Het is net soms lekker om naar te luisteren. Het is heel interessant om naar te luisteren. Waarom? Het is zo vindingrijk dit. Hè. Wat is de vindingrijk hoor? De totale, tenminste voor mij onverwachte wendingen, de hele bizarre instrumentatie, hoe die groep inwanders stuit, dat is eigenlijk alleen nog, vooral bij bepaalde insiders is dat bekend. Dit is net muziek die is in de arbeidsvitamine zoals. Nee, bepaald net. Nee. En dat is voor mij interessant om naar te luisteren. Wat juist, gaat het verder dan een paar gekke akkoorden die Ja. op papier net bij elkaar passen en maar in dat noemen wel kloppen? Of gaat het nog verder? Want ze bladje heel erg, hè, met het tonale. Ik. Oh ja, beslist. Ja, daar ken ik eigenlijk de vinger net zo goed. Meer een gevoel. Ja, wist dat mis? Ik bedoel, het zou ik al zei, ik heb op een muziekschool een klassieke opleiding gewoon. En dan gaat in beleving gaat ik een bepaalde kant op. Harmonisch jongen ik. Zij is bijvoorbeeld jazz is voor mij altijd heel interessant geweest. Maar ik zou mezelf nooit een jazzmuzikant nemen kennen. Waarom niet? Omdat mijn hele achtergrond totaal los is. Mijn vorming is voornamelijk in de Duitse klassieke muziek geweest. Oké. Ja. En dat is heel harmonisch, correct. En dus als je op een gegeven moment dat soort achtergronden hebt, dan is het heel lastig om in oren sferen te bewegen. En daar komt het dus heel moeilijk los van. Ja. En dat is, En toch daar is prikkelt niks mis het. mee. Nee, maar trouwens, dat prikkelt hij dus wel. Ja, beslist wel. Want het is net dat die chance die het. Zeg van, Nee. nou, jongens, Nee, ja. beslist net. Het is, dat stimuleert ik om mijn eigen ding te doen. Maar mijn eigen ding zal nooit op dit soort dingen lieken. Nee. Het komt er net uit. Draait dit gewoon als liefhebber thuis alleen? Of zet dit dan eigenlijk op de auto, in de auto wel onder? Nee, want dan ben ik bang dat ik heel vreemde capriolen gemaakt zie. Nee, dat is geen automuziek. Nee. Dan kan je beter die Amerikaanse rootsmuziek hebben. Dat is meer automuziek. Hè? Ja. Het aantal bands neemt al even van French Connection. Op een gegeven moment Flamborough Head. Ja. Komt straks nog wel even horen. En oren prog-rock groepen. Maar ik was daar ook een beetje naar die solo Ja. carrière. Want wanneer is die eigenlijk van die gevoel begonnen? Het begint natuurlijk altijd al in. Bij lessen nemen. En dan we ze zien hier de sessiemuzikant. Maar daar die Mulder die ze mooie albums maakt. Als solo album. Wanneer is dat een beetje begonnen? Eigenlijk al bij Flamborough Head. En een project daarnaast, die Trion. Er zijn altijd wel mogelijkheden om als chinwicht voor de banddingen akoestische tracks toe te voegen. En daar is dat eigenlijk wel begonnen. De cd's die ik met die groepen maken heb en ik mijn Leap Day overigens, daar heb je altijd wel een mogelijkheid om iets akoestisch in te doen. En dat had mij op een gegeven moment geïnspireerd tot meer het screwen op de gitaar zelf. En toen kreeg ik op een gegeven moment, en dat is nou, ja, hoe lang is het nou weer waarom? Ik weet het niet. En kreeg ik op een gegeven moment van mijn label kreeg ik de kans om een solo. En toen dacht ik, daar mag ik goed nadenken. Wat wil ik naar voren brengen? Want ik bedoel, de kerst wil gelijk een band-cd maatje, dat ken. Maar dat voegt eigenlijk net volle taal aan wat ik al die en wat ik al heb. Want Flamborough Head, Leap Day, Trion, die maatje genoeg muziek waar ik elektrisch heel goed uit de voeten ken, melodisch uit de voeten ken. Dus ik wil wat oors van, een oren instek. Dus meer de akoestische gitaar op zich. En wat ken ik daar al op doen? En natuurlijk gaat meestal als bijvoorbeeld Tommy Emmanuel, de gitarist, die had wel degelijk invloed op mij gehad om dat terug te zetten. Maar dat kwam alle keer op een gegeven moment tegelijk. Het label wil wel iets mee doen. Ik kreeg op dat moment een geweldige akoestische gitaar in handen. De McIlroy, die ik wel mijn neem. En er kwam door die gitaar een hele hoop materiaal in één keer uit mijn vingers waaien. En daar koek dus ik voort nergens wat met doen. Het weer waarschijnlijk net op die manier gebeurd als het label me net de convention hier. Want ik kan screwen was het was, maar als er net een kant mee opkerst, wat had het dan al voor zin? Dus toen dat zin begon te krijgen, begon er steeds meer materiaal. Dus eigenlijk heb ik sinds die tijd elk jaar wel wat uitgebracht. En dat is nou krijg ik dan nou toevallig mijn Sonde album, wat een dubbelalbum is. Maar inmiddels ben ik bij een 8e en bij een 9 aan de gang.
Ja, het houdt net op, hè? Nee, Mooi, het hè? houdt net op. Nee, mag ik net mee? Nee, mag ik niet van. Nee. Blind Hunter, komen we straks hoe te spreken. Bedrijf straks, ik heb een track van trouwens, als het toch hoe dat nijste album had. Doe zij mijn label en die zit in Polen. Ja. Wat is dat verhaal van? Nou, dat zit meer in mijn Leap Day. Toen wij op een gegeven moment begonnen. We gingen op een gegeven moment een demo opnemen. En wij wilden dat graag onder aandacht brengen bij het Progfarm Festival. Het Progfarm Festival dat is jarenlang georganiseerd door Flammer Ahead. Daar heb ik zelf op een gegeven moment een actieve rol in. Ik alleen nogal als bandlid natuurlijk, maar ik in de organisatie. Dat deden we allemaal zelf. Dat gebeurde al hier in Bakkeveen op kampeerboerderij de Harmsdobbe. Er werd een tent bijgebouwd. Er kwamen bands uit binnen- en buitenland. En er binnen gewoon bij West. Die hebben hier echt de start aan het Europese festival gehad. Bij u destijds. En dat was gewoon een gebeuren. Er kwamen bezoekers uit binnen- en buitenland op ouw. En eigenlijk nog heel iets schalig. Ik denk dat wij maximaal per editie op een gegeven moment eens een keer iets van 1220 mensen gewoon hebben. Ja. Zal iets schalig Ja, weer. wel heel... Maar heel gezellig. Ja. En een bepaalde sfeer werd er dat mensen altijd in werk kwamen. Oké, dat dus. Maar toen wie ik op een gegeven moment wie ik uit de groep Flammer Head, wie ik bijstapt. En wie ik eigenlijk van die ene week op oren week in Leap Day terugkwam. Via Koen Rozen. Koen Rozen is de drummer van zowel Flammer Head als Leap Day. En hebben je Leap Day start om er een oren band bij te doen. Daar ben ik voor vregen. En toen gingen wij op een gegeven moment dus een demo. En op het Progfarm Festival hebben we die onder aandacht gebracht. En dus label uit Polen, die wie er ik. En die hadden de demo. Hij zei, ik wil je uitbrengen. Simpel als dat. En toen hebben we dus van My Leap Day diverse cd's uitgebracht via dat label. En toen kwam op een gegeven moment die vraag van mijn kant van, was ik iets met mij doen? Hij zei, natuurlijk. En van de een komt het ander. Van de een komt het ander. Is het toeval dat het een Pools label is? Of leeft de progrock in Salon, krijgt even wat meer dan bijvoorbeeld, ik zeg maar, Zwitserland of een Oostenrijk? Moeilijk te zeggen. Ik bedoel, Of het is ging het natuurlijk... heel wat van één persoon die daar toevallig wint? Nou, het is moeilijk te zeggen. In progrock leeft wel degelijk in Polen. En dan de wat huddere vorm vaak. Meer ik wil net zeggen de metalcore, maar wel de wat huddere vorm. En dus dit label, dat wie daar ik. En die kwamen bij u om zowel hun eigen label te promoten als cd's te verkopen, et cetera, et cetera. En, maar in bijvoorbeeld Japan hartstikke prog zien, in Zuid-Amerika Amerika zelf ik. Ik bedoel, destijds hebben we mijn Flammer Head nog in Mexico bij een festival geweest. Ja, wat vrij groot, wie 5-daags festival daar. In sommige landen leeft dit genre, want dan hebben we het over symfonische of progressieve rock. Leeft nog steeds wel, maar het is natuurlijk marginaal worden. Ja. Dat komt ook omdat het net per se radiovriendelijk is. Dus Lange noemers. Wat zei je? Lange noemers vaak. Bijvoorbeeld gecompliceerdere muziek soms. Ja, heel erg toch wel op ritmes en harmonieën. Harmonieën Ja. natuurlijk, ja. En dat kan nog heel divers zijn. Binnen dat genre is er zoveel diversiteit, dat was net weten. En wat er net al uitkomt. Maar dat helpt de mainstream radio en televisie net. Noordwien wel. Ja. Kijk, zo is dat. We gaan even naar een nummer van Blind Hunter, maar straks het verhaal nog wel even vertellen. Fransom Chapel. Ja. Zit er nog een verhaal achter? Ja, er zit een verhaal achter. Wij staan vertellen. Ja. Is God still there? Tiny little tomb of faith, as empty as the Doric temples of Paestum. Their columns a haven for birds other than God's, if I ask for him. Little mummy of stone with no heart, no tabernacle, with no place for a candle. Do you protect our landscape with your body as a bed for heaven? I'm just asking. Silent soundbox for outside, for Godwits in June. The lowing of the cows by the gate, closed up one evening. I sit in the grass amongst your headstones, your loveliest thus, closed, the shrine to the answer not given.
Van het album Blind Hunter, Fransom Chapel, Eddie Mulder. Joert de gast in dit 1 op 1 peteer. Ik denk dat we de hele carrière bepraten worden, dat we nog wel een uurtjes 4 of 5 zitten zoen. Daar hebben we helaas geen tijd voor, maar we gaan er nog wel even voor zitten om het eens even goed door te praten. Eddie, daar mag ik je uitnodigen om onder oren dit nummer te draaien. Maar dit wordt ook wel een beetje oppikt, intussen. Ja, ik krijg hele goede reacties op. En Radio Benelux, ergens in België, die had dit oppikt. En ik sta al per weekend op nummer 1. Ik weet niet precies wat dat inhoudt, maar het is een hele lijst. Ja. Maar bekendere en minder bekende mensen in dat Zwits. Maar op dit moment bleef ik wat op 1 hingen. En dat is hartstikke leuk natuurlijk. Ja. Hoe is dit nummer ontstaan? Want daar is er zang bij, zit hier met de fluit. Ik zeg, hier nog een orgeltje. Doe dat al jezelf? Of? Nee. Ik speel hier op dit stuk speel ik alleen op de gitaar en de bas. Ja. En de rest binnen oormuzici natuurlijk. Hè. Degene die het voordraagt, want het is een gedicht wat voorgedroegen wordt. Het is eigenlijk een vertaling van een gedicht. En dat is op zichzelf een interessant verhaal. Want je Fransom staat vlak boven Grijns. Het is net in een gehucht. Het is een terp met een sjerkje erop. 1 plaats erbij en 1 huis. En dan moest er via een boerenreed komen. Ik werd daar een keer contracteerd door mensen van de Universiteit Grijns. Om daar optreden te gaan. En toen voel mij de enorme akoestiek op van dat plaat. Ja. En een unieke lezing en een unieke sfeer. Toen had ik voor mijn tweede cd daar heen geweest voor locatieopnames. En die ben daar opgekomen. Maar toen wie ik eens een keer op de site van Fransom wie ik aan het sneupen. En toen kwam ik een gedichtje in. Jellema, C.O. Jellema had daar een gedicht geschreven. En toen kwam ik later achter dat het gedicht ik vertaald wie in het Engels. Dus dan had ik met Paul Vincent uit Londen contact zocht. Of ik die vertaling broeken mocht. En toen had ik het nummer eromheen geschreven. Omdat het plakt me heel wat zaait. Nou, toen moest dat ik zong worden. Dus ik hier hele melodie en hier komt dat gedicht. Maar het gedicht leent ze net echt daarvoor. Het is net een gedicht maken om te zongen. Dus dat weer heel lastig. Ik hier Stuart Nicholson van de groep Galahad uit Engeland hier vregen om hier aan mij te werken. En hij kreeg dat net voor een ander. En dat weer logisch. Het stut onlogisch in man. Ik denk dit mag ik oors aanpakken. Toen had ik de muziek herschreven. Had ik hem vregen om dit voor te dragen. En zodoende is dit eigenlijk voor me konden komen. Wat een verhaal. Daarna moest er natuurlijk muzikaal nog het nodige gebeuren. En had ik eigenlijk fluitlijn voor Margriet Boomsma uitschreven. En zij is dat kwam, die had mooi op haar altblokfluit had ze dat inspelen. En ja, een heel sfeervol stuk is het worden. Ja. Ben dit al je brokjes die bij elkaar verzameld? Kijk, een opname uit Engeland bij wijze van spreken, maar die voordracht, de Margriet die krijgt een opdracht voor die. Ja. Maar dit net alleen nog bij elkaar plakken of had dit toch nog wel redelijk organisch in de studio? Nee, want zo dit weer natuurlijk toch onder de corona-omstandigheden. Dus alles is inderdaad online gebeurd. He, dus de pingpong is eigenlijk naar diverse mensen spul en dan krijgt het bij waarom. Ja. En daarmee, mag ik zeggen, heb ik een hele hoop aan Henk Stijl uit Eindhoven. Daar werk je toch mee samen? Dat is om het samen te zeggen, mijn technische man. En hij is meer dan dat, ja. Want hij is ook co-producer geweest. Maar hij weet hoe er met die elektronica moet omgaan. So, ik ben muzikant. Ik ben net een enorme techneut. Ik versoep daarin en ik wil dat ik net in versoepen. Hoe ben je bij hem te lonen kan? Hij begon op een gegeven moment mijn mastering van cd's. En dat binnen sommige cd's van Leap die begonnen te mastering. En toen had ik hem ook gevraagd of hij een cd van mij mastering wilde. Dat begon eerst met live-opnames die ik in Polen maken hier. Daar had ik spelen op een festival en daar waren live-opnames van. En ik heb gevraagd of er die mastering wilde. En nou, het contact is gewoon heel goed. Hij is adequaat. Ik bedoel, het gaat alweer letterlijk heen en weer pingpongen en dan komt dat dingen, weet je toch? En zij is gegroeid. En op Blind Hunter is hij mijn co-producer geweest. Maar voor de nieuwe opnames waar we nou aan de gang zijn, is hij meer dan dat. Hij is eigenlijk, we produceren het echt gewoon met z'n beiden. En hij draagt compositorische ik dingen aan. Dus ja, dat is een hele leuke samenwerking die hier eigenlijk toch ontstaan is. Ja. Werk is nog steeds hetzelfde eigenlijk? Want hoe zei ze dit is mijn zonde album alweer. Solo. Zit daar een ontwikkeling in? Dat zei ze van, dat vergelijk ik met mijn eerste album totaal anders. Of juist net? Het is wel degelijk
teruggroeit. Hè? En dat dit veel meer een bandalbum worden is dan een akoestisch album. Dat lag ik wel in de verwachtingen. En weer goed voor het label. Want dus label is toch een label wat hoofdzakelijk progressieve muziek uitbrengt. En net per se alleen akoestische muziek. Nee. Hè? Dus daar had ik wel eens een beetje moeite mee gehad. Dat ik dat die. Hè? Maar ik ben dan ook wel weer een beetje eigenwijs. Ik wil die eigen lijn een beetje handhaven. Maar dit kwam er uitrolling voor deze cd. Maar de bonus cd is natuurlijk nog steeds akoestisch. Hè? Fairplay is een heel akoestische cd. Dus het is wel een mooi geheel geworden. Dat woest ik beslist, dat combineren? Meer wat bandloot en het solo loot? Nou, er kwam zo volle materiaal los. Uiteindelijk is het, want ik zei die nou al, ik bedoel, benauwen we met 2 oren-cd's in de gang. De ene is weer bandoriënteerd, maar die oren is akoestisch georiënteerd. En ik kan net elke dag opnemen, dat gaat gewoon net. Maar ik ben wel wekelijks aan het opnemen en dat groeit steeds verder. En dan kerst, als die discipline erin blijft, dan kerst steeds meer. Als die trein rennen blijft, dan komt er een berg los. Het initiatief maar wordt steeds bij die zaal wij komen natuurlijk. Hè? Hoe vies dat? Oh, dat wie in de beginperiode wie dat wel even slikken. Want daar had de volledige verantwoordelijkheid er dan ik voor. Maar dan kerst het zo goed doen als dat binnen in vermogen leidt. Ja. En gelukkig heb ik inspiratie. Dat is gewoon waar het al op druwt. Er komen stukjes en vanuit die stukjes ontstaan volledige stukken. En waar het bij komt, dat mag iemand die creatief is net vragen. Want dat weten we gewoon net. Nee. Het hangt in de lucht en ik moet het pakken. Maar hoe is het wonderlijk om nog steeds dat te werken? Dat het echt van diezelf afhangt? Ja, He, want toen had ik ervaring met bands. Een heel prot ervaring met bands. Ja. Dat is een heel andere dynamiek. Hè? Klopt. Als het anders even een keer zin haast, ja, dan belt er wel in van ja jongens, maar we kunnen jong wel oefenen, bij wijze van spreken. Nou, en als er dan maar één keer best, dan gaat het ook wel. Ja. Maar dat haast als de linnen best net natuurlijk. Nee. Maar de voordeel is daar wel van de kerst zelf de lijn uitzetten. Ik bedoel, als ik een productie doe, en dan is het wel zo van, dan wil ik daar en daar wezen. En dat hoeft net heel strak. Maar wel dat het eindpunt, dat is dat voor eigen huis. Dat het net, zomaar wat werk in een ruimte is. Nee. We gaan muziek weg van dit draaien. Ik werd in dit geval van Blind Hunter. Romance, ik hier een verhaal bij? Nou ja, eigenlijk wat wel interessant is dat Rafael Palacek, de toetsenman hierbij, dat ik die vreeg hier om je een intro bij te maken. En ik vind het een van de meest creatieve intro's die ik gehad heb. En die heb ik absoluut gebruikt. Het is gewoon mooi.
Romance, Eddie Mulder, Blind Hunter, plaat uit. Ondertussen drok mij ik een heel soort oren releases en nee, mijn eigen releases al trouwens, dat gaat bij die volgens mij constant terug. Hoe zit het eigenlijk? Er zijn nogal wat mensen die tevreden als de Meitsman, onder andere van de leen van Camel. Hoe makkelijk of dreig je dat om mensen van dat level, maar zo'n cv. Ja, sure, ik bedoel, allereerst is het zo dat hij zelf solo releases, ik via mijn label Oscar in Polen hier. Dat had er op een zeker moment aan. Dus de lijntjes winnen vrij kort. Ja. Daarna kan hij ja of nee zeggen, wist wel. Ja. Maar hij zei ja. En echt voor de toekomstige dingen had er al wat thuis zijn dat er wel wil. Okay. Maar ja, die man met Asen zelf, ik op tournee met Camel. Ja. Dus men krijgt hoe de beschikbaarheid van hem is voor dit soort dingen. Want het was wel een grote naam, hè? Zeker Camelec qua band. Ja, dat is absoluut een bekende band. Ja. En die toeren nog steeds. En dat, ja. Ben je dat band zelf nog wel eens hinnig is om live te zien of net? Het is heel lastig om mij naar live optredens te krijgen. Want ik ben de beginst op een gegeven moment Ooster Lustrum. En ik ben wel eens heel waai bij een optreden ben ik waaigong. Ja, dit wordt hem niet meer. Nee, ik vond het verschrikkelijk geloerd. En de muziek boeide me net. En wat er op het podium gebeurde, boeide me ook net. Ik denk geen waai. Ja. Maar wat ik nog wel zien wilde hier, dat is een heel sfeervolle groep. Ik natuurlijk heel bekend, Clanet. Die hier in de Oosterpoort komen zalt. Maar ja, terug corona is dat al in roergang. Ja. En die meesten worden ik ouder. Dus ik ben heel benieuwd of die er nog überhaupt komen. Ja. Maar omdat dat een hele ingetogen, sfeervolle band is, zie ik dat nog wel eens zien wilde. Maar En folk. ja, dat is folk. Ja. Ik heb absoluut wel een folk-affiniteit. En dat kerst ik wel jaren natuurlijk bij mijn muziek. Er zit altijd wel wat iets in die richting ik in. Ja. Ja, hoe dat komt, dat is mijn belevingswereld, denk ik. Ja, en melodies. Ja. Ik kan me wel voorstellen dat dat net heel vier is van de klopt. progrock. Al had het toen een totaal genre natuurlijk. Klopt. Maar, Klopt. best wel überhaupt wel eens een man west van concerten, festivals of net? Om maar heen te gaan. Ja? Ja, dat had wel dingen net regulier. Hè. Mijn vrouw en ik ben al eens naar Aero Rock West. Maar dat kwam omdat de groep Yes daar speelde. En ik heb jarenlang de groep Yes volgen. Ja. Want dat vond ik wel een geweldige band destijds. Ja. Sinds Chris Squire overleden is, zit ik er net zo wat mee in. Nee, dan ben je echt net meer echt geïnteresseerd in dat. Nou, dat weer voor mijn gevoel de drijvende kracht. Ja. Nog meer als John Anderson. Nog meer als John Anderson. Ja. Ja, prachtig man. Hoe gaat het? Je bent 24/7 met die muziek bezig of net? Nee. Zit er Nee. constant muziek in die hollen? Er zit wel constant muziek in mijn hollen. Dat is zowel een pluspunt als een minpunt. Ja, dat kan ik heel vermoeiend Ja. wezen. Hè, dus om mijn hollen leeg te krijgen, ren ik graag. Ik ben graag in de tuin aan de gang. Gewoon op uw erf wat om knoeien. Samen met mijn vrouw erop uit, naar de kust of wat dan ook. Dan krijg ik mijn hollen wel iets leger. Maar er speelt altijd wel wat mee. Ja. Dat kan heel veel gaan. Bist een man van briefjes horen wel is van stukjes wel. tekst aan het horen. Door net volgen met tekst, maar toch? Nee, noten soms wel. Noten, Ik bedoel, ja. ik heb wel eens op vakantie geweest, dan had ik geen notenpapier bij me. En dan kwam er wel muziek. Ik denk, dit moet ik vers lezen. Dus ik lijntjes loeken. En dat zo goed mogelijk uit de holle waai op papier zetten. Want omdat het in mijn holle afspeelt, kan ik het op papier zetten. Noten en al die dingen meer. En akkoordsymbool. Ja. Wat voor grappig is ook, want je bent heel alleen bezig in die hollen. Met die creativiteit, met die muzikaliteit. En toch koppelt het vaak ook wel weer om een groep. Ja. Gearworking. Want toen was mij Blind Hunter behoorlijk wat mensen wel met gearworking bijvoorbeeld. Door organiseert ik wel festivals mee. Maier. Ja, nee, maar ik ben net de hoofdorganisator. Nee, maar dan ben je wel onderdeel van een groep. Ja, dat is weer. Dus er is de solo, Ja. Eddie en de sociale Eddie of net? Ik heb altijd graag in groepen zitten. En als ik in een groep zit, dan ging ik voor. Ja. Dat wel. Het is heel lastig in die zin. Een groep is natuurlijk een groepsproject en een groepsproces. En dan is het ja en nem. Dat is gewoon zo. Dus de kerst in eigen ding erin kwijt. En dat op zijn mooist combineert dat met de rest. Muzikaal, maar ik qua persoonlijkheden natuurlijk. En dus dat is gewoon heel interessant. En er komt altijd wel wat interessants uit. Want ik probeer wel in groepen te zitten waar ik daadwerkelijk wat gebeurt. Ja.
iets wat redelijk creatief stilstaat, daar ben ik net zo heel erg happig op. Nee, precies. Er Nee. moet wel een soort prikkeling wezen Ja. van... er moet wat nijs ontstaan. Ja, want die prikkeling heb ik zelf ook altijd al vanuit die tijd dat ik in squallen ben zie het. Kwam ik al met dingetjes. En, want mijn leraar, mijn naam Andries Lubach, ik op een gegeven moment, die zei van, dan kwam ik met iets. Hij zei, terugontwikkelen, dwaan. Is wel? En dan leerde er meer weer een oorakkoord. Dit is een Jimi Hendrix akkoord. Nou, dat koek dan ik, wist wel. En die stimulans, die had er altijd in zitten. Ja, is En hij de drang- bijvoorbeeld heel belangrijk daar in West? Hij, maar ik, Roel Slofstra. Ja. Roel Slofstra had ik op een gegeven moment een nauwer mee samenwerkt in de groep Jetterus. Die had ik nog wel gewoon. En Wie dat puur dus- alleen maar een geerwerking? Of wie heb ik een beetje een soort leermeester nog? Ja, dat had ik best. Ja. Dus ik heb wel deel gewoon gitaarles van hem gewoon op verschillende punten. En zowel van hem als van Andries Lubach. Maar de leraar waar ik eerst mee begon weer, dat wie Piet Grin. Die man die leeft al lang niet meer. Maar daar heb ik wel heel erg secuur dingen van leerd. En die horen bij de heren natuurlijk ik. Ja, Roel Slofter, een begrip in Friesland. Hè? Ja. En Andries Lubach op mijn mooie klassieke stukken en zo. Ja. Ja, want dat ik in work zei, ja, zeker het solo-work op akoestisch. Dat zit net via van het klassieke al. Hè? Nee, mijn ervaring is dat stukje steeds meer weer omkomt. Het zit natuurlijk ergens. Ja. Maar creatief jongen komt dat ik steeds meer weer om. Ja. Dat ik kan me is toch mijn voorstellen, basis. ja, want Roel Slofter ziet wat meer in de singer-songwriters volkhoek, hè? Hier ik het idee of net? Echt wel, Ja. maar die is ook heel breed oriënteerd. Ja? Ik bedoel, hij is natuurlijk op zijn harp, maar ik zeker als gitarist, wie hij wel degelijk breed oriënteerd binnen de klassieke muziek. Hè? Ja. En de folkmuziek. En dat die combinatie met die Noorderleur, die gewoon zijn, doe geeft maar mooi naar de gitaarles daar. Dat is een beetje de basis uiteindelijk toch best. Ja, ik denk ik wel. Ja. En dat dit alle keer uiteindelijk tradiëren in het zand. Je krijgt nou, ja, ik ben er haast niet 63. Op een bepaalde manier begint wel een beetje waarom te zien van wat is hier al gebeurd. En er is een hele berg gebeurd. En ik, met name de laatste 22 jaar zo'n beetje. Ik bedoel, ook dan inderdaad in mijn cd-rekje, dan had ik toch iets van maar de groepen en solo en alles wel iets van 22, 23 cd's. Ja, dat is ongelooflijk, man. Ja, Ja. En dat is dan nog buiten het Pink Floyd project waar ik op een gegeven moment bij belutsen weer. Wat werd een hele oude tak van sport is. Hè, het covering van Tom Pierre Grotheden. Ja. Want daar is dan een dvd en ik een cd vanuit kwam en al die dingen meer. Maar dat is daar dan bij, wist je. Maar dan is er heel wat gebeurd. En nog. En die trein die rent nog terug. En ik hoop dat inderdaad nog heel lang te kennen waren. Ja, maar het is wel tekenend, hè? Dus de zeist en dat volgens mij best u uit de meeste groepen gewoon met prijs en vrije gewoon ermee stoppen. Maar wie net prikkelend genoeg met Fadi, als het nou hast hoe die hele list van groepen. Nou, als je, het is natuurlijk wel zo, als het een groepsproces is, dan is het net altijd een pijs en vrede. Nee, dat is gewoon nee, zo. dat is wel Hè, weer, dus ik bedoel, op een gegeven moment- Creatieve geesten. Ja, maar ik vaak frustratie. Ik bedoel, ik ben ook wel uit een groep waar ik gewoon puur uit frustratie. Maar die frustratie zit voornamelijk in mezelf. Hè, dus als ik genoeg uitdaging heb, dan is die frustratie ook minder aanwezig. Hè, dus als ik zie dat er genoeg gebeurt, dan ben ik minder gefrustreerd. Ja. Maar, en dat is wel een opmerking die ik van een collega-muzikant van mij vriend hier nog kreeg. En ik denk dat hij daar helemaal gelijk in had. Hij zei, er best volgens mij ontzettend gauw verveeld. En dat is wel zo. Ik ben heel gauw verveeld. Ja, ja. Dan verlies ik mijn interesse. En dan heb ik weer iets nijs. En dat maakt zo terug in, blijkbaar. Ja. Als ik te vol herkauw, dan word ik verveeld, inderdaad. Ja. Wie dat ik bij bijvoorbeeld Pink Floyd zou dan gevalstuk nou dit doen, maar Ja, ik al ja. 20 keer spelen. Het is nou wel mooi geweest. Het is heel jammer. Ik ben opgegroeid met Pink Floyd. Toen toen kwam Dark Side of the Moon uit. En dat kreeg ik van mijn Beppe op Sinterklaas. Van Beb op Sinterklaas. Ja, Beppe wist net wat ze verdjoeg. Maar Zie je dat? mensen hebben het natuurlijk gekocht. Ja, weet ik je zou wel. zeggen, het advies wie van een oor, maar ja. Ja, natuurlijk. Ik bedoel, ik hield op mijn verlanglijstje staan en ik kreeg het via Beppe natuurlijk. Dus dat weer hartstikke leuk. Ja, ja. Maar sinds die tijd ben ik met die muziek ik opgegroeid. Maar sinds dat ik dus inderdaad in het Pink Floyd project zitten heb en het tot uit het treuren eigenlijk speel ik hoe. Ja, maar dan is het herhalen en nog eens Ken ik er herhalen. net meer naar Lustri. Nee. Er is eigenlijk nog één stuk van Pink Floyd waar ik nog wel naar Lustri ken. En dat is Echoes.
En dat komt omdat het zo experimenteel is en wie dat het eigenlijk net of nauwelijks te reproduceren is. Ik net door die man zelf. Ja. Dat weer puur een studio product waar dat heel vol experimenteerd worden. Maar de middelen die ze toen in de jaren 20 in. En zo alles is weer digitaal te doen. En dan krijg je een hele berg. Dan krijg je die man kopiëren tot een match. Met alle mogelijkheden. Maar Pink Floyd had een beetje in die holle kapot spelen dus. Ja. En dat is nog maar meer dingen zo helaas. Ik bedoel, daarom luister ik eigenlijk, ik hoofdzakelijk, als ik nog naar muziek luister, heel vaak naar dit soort experimentele groepen als Cardiacs, toch Gentle Giant, Frank Zappa is ongeëvenaard. Dus die dingen, daar luister ik nog wel naar. Ja, correct. En ondertussen zelfs screwen dus. Ja, en doordat er zo volle muziek is, vermijd ik het vaak. En zie ik meer de stilte op. Ja. Het wordt te volle dan. Ja. Als je die ski van mij, die hurde ski van mij, daar zit een hele berg muziek in. En mijn vrouw die had ik wel eens zeggen van nou, maar toch net eens oppassen. Want ja, daar binnen natuurlijk wel, als dat volrekkend, dan is er minder aandacht voor oordingen. En neemt minder oordingen op. En ik denk dat dat inderdaad ook wel zo is. En is het hier net verhoren? Nog wat ouderwust tussen scrapjes? Nou, ik denk dat het steeds meer... maar steeds meer muziek. Het is steeds meer muziek worden. En dus er zit binnen die muziek natuurlijk wel een hele breedte in. Maar ik een hele versmalling ten opzichte van een hoop oordingen. Het is net zo dat er geen interesse is, maar dan neemt het gewoon minder hut op. Snap je? Had je nog droom? Of tenminste dingen die ze nog dwaan wordt? Of zei je, nou, dit leven bevalt me wel zo nou aan een album uit. Ik ben al met nummer 8 in Jochem bezig. Nou, ja. Of kun je nou wel eens een hele gekke afslag bij Eddie Mulder verwacht? Je zegt van, ik heel roos man. Dat zou kennen. Ja. Ik sluit het zeker net uit. Maar ik bedoel, dat moet zich arrangeren. Ja. En het is wassa van... Ik ken eigenlijk alleen maar heel erg tevreden wezen met wat er al hier door die heen gebeurd is. Als een geweldige cv opbouwt, ja, dus ik moet hier niks meer om praten. Nee. Maar Maar vanwege dat verveelde, dat prikkeld worden. Ja, nou, als ik dan op een gegeven moment verveeld word, dan gebeurt er wel weer iets oors. Dus, maar ik kan eigenlijk alleen maar tevreden wezen met wat er al hier uitkomen is. Door die heen. Ja. Dat is gewoon zo. Waarom zou ik daar net tevreden mee wezen? Nee, het is een stuk uitdrukking, een stuk creativiteit, wat ik eigenlijk mijn hele leven al eruit hebben wil. En dat is voorlopig wel creatief genoeg om daar te prikkelen. Om het zo maar ja. Dus die trein die gaat nog lekker terug en die is nog steeds gesmeerd. Twadding, maar Blind Hunter met dubbelalbum is dat is het solo project. Ja. Leap Day. Ja. Leap Day, nog steeds een groepsgebeuren. We hebben natuurlijk onze oorgang aan ik gehad, want Peter Stel, de originele bassiste, de eerste uitgang, dat is een broer van Henk Stel trouwens, dat is ook wel grappig. Maar Jos Hartenveld is er op een gegeven moment ook uitgang, om diverse redenen. En daar hebben we ook vervangers voor voelen. Alleen nog, ja, het gebeurt al in de coronatijd. En dus we hebben iets langer die een nieuwe cd die nou krijg uit is, die Treehouse. En nog ik daar wel een stuk van kiezen kent, maar ik dacht de voorganger Timelapse, daar stond een heel mooie groepsbewerking eigenlijk van een heel oud nummer van mij. Maar ik was de basis daarvan, die heb ik al maken toen hier een zoontje weer. Dus ik thuis op mijn kamer mijn oude bandrecorder. Mijn sound on sound en echo mogelijkheden. En ik plugde hem daarin. En toen kwam op een gegeven moment de basis van dat stuk kwam daar uitrol in. En uiteindelijk vind ik het dan geweldig. Wat de groep Leap deed daar. Al die jaren zijn eigen draaien. En een hele hoge invulling. En dat het toch een groepsgebeuren is. Waar zit er op dit stuit in Leap Day? Naast Eddie Mulder? Gert van Engelenburg op toetsen. Dirk Evert Wakens op toetsen. En Dirk Evert Wakens is eigenlijk onze voornaamste producer binnen de groep. Koen Rozen op drums. Hans Kuipers, de nieuwe jonger. En Harry Scholing, de bassist uit Meppel. Plaats uit, de nieuwe dus. Ja. Game daar altijd weer in. Ik ben mij op paard. Wat binnen de plan voor de komende tijd. Met Leap Day, maar ik met de festivals. Mijn die solo carrière, ik het zou uitdrukken mij. Stel voor alle, er waren een keer weer en we denken corona even voort. Dat doet mij een heel groot plezier, overigens. Ja. Spelen? Nou ja, ik denk eerlijk zijn dat als nou eens inderdaad alles wel los kan, als dat zo is, dan stiet iedereen te dringen.
En er is net plak voor iedereen. Nee. En dat is voor een hele hoop mensen, denk ik, een lastig traject. Want je wolle wol en je mutta wol en je zillen en dit en dat. Maar er is net plak voor iedereen. Dus dat is die spoeling die wordt aanstaan nog dun. Voor u is het dat ik, mijn lead hebben aanstaan wel een aantal optredens staan. We gaan dan naar Engeland, zodat het nou lijkt in oktober voor een optreden. We hebben ons festival in november. Zelf heb ik een aantal solo optredens staan, onder andere bij Bob de Boer in Quanium. Het WTC in Ljouwert had een optreden. Ik hoop ik weer in de Vlindertuin in Oudebeeld Ziel te kennen spelen. En zo zijn er een aantal dingen meer, maar dit gaat haast net stormer in. En er zijn haast een hele hoop. Het is maar een heel iets lang waar we in zitten. En iedereen wil wat en iedereen is creatief, maar daar is net overal plak voor. Nee. Dus er zijn haast een hele hoop mensen gefrustreerd, ben ik bang. Ja. En ik probeer mijn frustratie daar net in. Met producteur in. Ja, dat doen we nog wel. Ik weet maar toch even weer, Libre, Engeland, wat voor zaal komt dan te loon? Wat voor decor had dan als band zijn? Dat is een festival waarop we zitten. Het is het Summers End Festival. En volgens mij wordt dat in Birmingham georganiseerd. In Bilston, in de Robin 2. Maar dat ben ik net zeker van dat daar is. Nee, kijk, maar dat is waar je hem dan nog spelen. Ja, het is binnen nu genre inderdaad heel lastig om op te treden. Ja. Er zijn een aantal punten hier in Nederland waar je nog optreden kerst. Daar had natuurlijk Zoetermeer, de boerderij. Daar had Noordretje voor de Gruttere Ex nog. De Pul in Uden doet soms nog wat. Maar voor uw genre is er net een hele soort meer. Omdat het gewoon toch echt een subgenre geworden is. Dat jouwt voor u als muzikant net vol. Want we kennen nog steeds een hele hoop creativiteit kwijt. En gelukkig ken het Versline op cd. Want cd's worden weer beter verkocht, Jerk. Ja, het is je neemt er een keer van en dan blijkt het er niet weer een hype te worden. Ja, ik hoop dat het meer is dan een hype. Want het is wel een heel handzaam formaat. Ja. En de LP's waar Rosterien van besteld, dan door het een uur ongeveer voor dat de LP's had. Ja, maar dus dat ik vind, maar goed, het is misschien een discussie op zich werk. Ik bedoel, iedereen die had de LP heilig verklaard. Dat klinkt zo mooi en analoog, bla bla bla. Ja. En dan doen we al, je krijgt dat de cd slecht klinkt, maar dat ben ik net mij die meeste niet is. Ik net. Sterker, het bereik van een cd is enorm. Wordt dat onbelangrijk. Ja, beslist. Ja. Maar nu gisteren krijg ik inderdaad al een punt van dat het lang duurt voordat de LP op een gegeven moment dan uitkomt vanwege materiaal en die dingen meer. Maar hier ik bijvoorbeeld ik al last van. En mijn lief deed ik materiaaltekorten op dit moment. Aanlevering, transport, neem het al maar op. Het is al je moeizamer worden. Ik bedoel, ik hier mijn Blind Hunter hier behoorlijk uitstel. Omdat de perserij in Polen gewoon bepaalde plastics en papier bijvoorbeeld net goed genoeg krijgen. Dus die dingen die spelen een volle grotere rol in de burg. En dat is net alleen voor u, maar ik voor de grotere acts. Leap Day, naar je cd's uit. Ik hoop je maar als groep in de Noorderwinterstudio weer eens even te treffen. Dat hoop ik wij ook. Bij deze ik heb het wel bij de band hebben. Ja, nou graag zelfs. Ja. En Blind Hunter, het solo gebeuren is ik uit. Een van de mensen die denk ik wil eens wat meer weten, wat meer jaren. Er best wel op een site ergens te vinden, of is het toch social media het meeste nog? Ik heb nog steeds een eigen site, www.eddymulder.nl. En die hoort aardig bij? Wordt dat dan? Ja, die wordt wel aardig bijgehouden. Mijn vrouw hoort dat bij, want ik ben daar zelf ook een 0 in. Maar dat wordt inderdaad goed bijgehouden. En natuurlijk social media, YouTube stiert het nodige, want mijn cd's worden digitaal uitgebracht door het bedrijf CD Baby in Virginia, Amerika. En die zorgen ervoor dat het bij Amazon en bij weet ik veel wat net al uit Spotify. Kortom, de wereldtour. Wat zei je? Kortom, de hele wereld gaat de tour. Ja, je bent een van de velen die dat zijn burg door. Het is de jungle. Ja. Leuk dat je er weer, Eddie. Dank je wel. Dank je wel dat ik hier in verschijnen mocht. En we doen nog eens een deel 2. Praten we dan even verder. Vind ik prima. En we draaien, noemen wij het, dat Eddie het al even nog hier, Leap Day. En in dit geval Ancient Times. En zo brengen we het verliezen. Ik een beetje naar het heden daar. En wat mij ook belangrijk, Eddie, tot de volgende keer. Ja, graag. Dank u wel.
strange past is all that's left to us. The shape of things was different with other species around. The face of Earth was not like what we're used to these days. At that time, no one was aware at first of what was coming. One